Ik zeg een heel goedemorgen tegen Sabine Tiels. Goedemorgen. Goedemorgen, Wil. Sabine, welkom hier in het programma. De reden dat we jou hebben uitgenodigd is vanwege jouw afgelopen week hier de troetelaar met de single Dans. Ja, hartstikke fijn. Heel leuk. En zeg maar hoor. Ja, ik zeg, en Dans is dan, zoals we een beetje mogen betitelen, al een van de eerste proefbare zomersingles. Ja, ja, we zijn goed op tijd dit jaar, omdat we vorig jaar hebben ook in België een vrij grote hit gehad met het liedje Jij kent me beter dan ik. Maar we waren zo net iets wat te laat om echt die titel van zomerhit te kunnen krijgen. En nu hadden we als plan van kijk, laten we dit jaar lekker op tijd komen en het goede weer begint. Dus eigenlijk nooit te vroeg voor een leuk liedje, toch? Ja, ja. Nee, ik vind het, er zit alles in. Als je het nummer hoort, zit alles in. Daar zit, je hoort de verschillende instrumenten. Het begint lekker rustig. Ja. Het swingt. Alle ingrediënten zitten erin. Ja, het is ook een hele fijne samenwerking. Het is een samenwerking met een Britse producer, Paul Drew. Ja. Die dat heel, heel fris doet klinken. En het gekke aan het liedje is, ik krijg de reactie van, kijk, het is niet zo een door de week liedje wat we al 13 keer gehoord hebben of 100 keer gehoord hebben, 13 in een dozijn. Ja. Maar het is toch iets wat blijft hangen en dat vind ik wel een heel mooi compliment natuurlijk. Dus, ja. En de boodschap die erin zit is eigenlijk van, kijk, boodschap is misschien een zwaar woord, maar positief in het leven staan, dat helpt bij heel veel dingen. Ja. Dat helpt je heel vaak vooruit in het leven en dat is makkelijk gezegd natuurlijk. Daarvoor moet je eerst ook de andere kant gezien hebben. Maar op dit moment dans ik echt wel door het leven, Wil. Ja. Ja. Even voor de luisteraars, vooral voor de Nederlandstalige luisteraars die meeluisteren. Jij bent in Vlaanderen een van de eerste vrouwelijke Nederlandse singer-songwriter. Ja, ja, dat klopt. Ik ben op dit moment al 25 jaar in de Vlaamse muziekscene. En toen ik begon, toen waren er eigenlijk quasi geen vrouwen die zelfs hun liedjes schreven. Dat is inmiddels gelukkig veranderd. En ik heb heel wat collega's gekregen die dat super tof en toppie doen. Maar in die tijd was dat echt een mannenwereldje. Dat klopt. Ja. Ja. Hier in Vlaanderen dan. Ja. En dan staat er gelijk bij, in een persbericht staat erbij, haar glasheldere stemkleur, warme uitstraling. Dat zorgt voor een geweldig perfectionisme. Ja, dat is moeilijk om van jezelf te zeggen natuurlijk. Maar ik probeer gewoon lekker te zijn wie ik ben. En ik denk dat misschien ook wel de kracht kan zijn. Gewoon geen rolletje spelen, geen rolletje aannemen. Gewoon en te hopen dat de mensen daar iets uithalen. Dat ze er iets mee doen, dat ze het leuk vinden, dat ze er vrolijk van worden. Bijvoorbeeld in een theater vind ik het ook altijd het mooiste compliment wat je in een theater kunt krijgen. Is dat iemand na de voorstelling naar je toe komt en zegt van, je hebt me zo beroerd dat ik mijn zakdoek heb uit mijn handtas moeten pakken. Ja. En dan denk ik vaak van, ja, daar doen we het voor, niet waar. Ja, nu lees ik, het nieuwe verhaal van Sabine Tiels begint in de vroege zomer 2017. Waarom het nieuwe verhaal? Wel, daar ben ik mijn nieuwe ploeg eigenlijk tegengekomen, mijn nieuwe team. Ik heb toen meegedaan aan een songwriterkamp, gelijk ze dat hier in Vlaanderen noemen. Dat is een week waarin ze liedjeschrijvers van over heel de wereld, want er waren toen ook een aantal Amerikanen bij. Marcel de Groot is trouwens dit jaar ook bij ons komen schrijven. Samenzetten om liedjes te maken. En dat was georganiseerd door Luc Standaard. En die is inmiddels door die samenwerking mijn manager geworden en mijn platenfirma. En hij is eigenlijk een beetje mijn muzikale rechterhand geworden. Dus dat is wel een beetje een 2.0. Want ik zat eigenlijk al 15 jaar met dezelfde mensen te werken. En het was echt wel tijd voor een frisse wind. Ja. Absoluut, ja. Vorig jaar kwamen er dus al twee singles uit. Hè? Eerst een nieuwe dag. En nadien, jij kent me beter dan ik. En nu dus met deze single. Maar er komt nog meer dit jaar. Want er komt ook nog een album aan. Absoluut. Het album is eigenlijk klaar. Het album zal Licht heten.
En het is een heel positieve plaat. En ze komt uit in juni. Dus dat is niet meer zo heel lang wachten. En ja, ik ben daar heel gelukkig om. En ik ben ook heel benieuwd hoe dat Vlaanderen en Nederland zullen reageren op die plaat natuurlijk. Ja. Jij bent een veelzijdig iemand, want naast het zingen ben jij ook met druk met eigen shows. Ja, ja. Dus we doen zowel mijn eigen programma, dan ik zit ook in een aantal andere externe theaterproducties. En ik vind het heel leuk om verschillende dingen te doen. Op dit moment toer ik samen met Peter van Laat van Mama's Jasje, in Vlaanderen zeer bekend door Vlaanderen. Ja. En vanaf volgend jaar, ik mag zeggen dit jaar, september, ga ik een eerbetoon brengen aan mijn lieveling singer-songwriter ever. En dat is Carole King. Dus dat gaat ook meteen mijn eerste Engelstalige theatertour worden. Dus dat is ook weer iets helemaal nieuw om naar uit te kijken. Is het theatertour met Natural Woman van de tribute to Carole King? Ja, inderdaad. Dat zijn de liedjes van Carole King. En daar is Natural Woman bekend in de versie van Aretha Franklin er één van. Maar je hebt natuurlijk ook You've Got a Friend. Je hebt natuurlijk ook Crying in the Rain, gezongen door de Everly Brothers. The Locomotion. Ja. Ze heeft eigenlijk ontelbare hits gemaakt. En waarvan heel veel mensen niet weten dat ze geschreven zijn door Carole King. Want zij is het grote brein achter al die hits. En vandaar mijn grote bewondering voor die dame. Is dat... hoe gaat dat dan zien? Wordt dat een puur tributshow, Sabine, of niet? Oh, ik ben er nu mee bezig. Het wordt een heel intieme tribute show, maar natuurlijk zal ik ook wel mijn eigen levensverhaal een beetje, wat toch wel op bepaalde vlakken een beetje parallel liep met Carole King. Zeker het zijnde de vrouwelijke singer-songwriter. Ik heb ook vaker liedjes gemaakt voor andere mensen hier in Vlaanderen. Ik ga het een beetje op mijn eigen, maar het gaat geen traditioneel tribute worden. Zeker niet. Ik ga er zeker mijn eigen touch aan geven. En ook de liedjes zullen niet vlekkeloos gecoverd worden, maar echt op de Sabine Tiels manier gebracht worden. Ja. Jij hebt al veel meer eerder gedaan. Ik heb weer eens gelezen 2015, 16, 2017. Toen heb jij iets in festivals gedaan met Nijse vrouwen. Ja, ja, dat was samen met jullie Astrid Nijg. De eerste vrouw van liedjeschrijver Lennart Nijg. En zij is met drie Vlaamse zangeressen op tour geweest in Vlaanderen. We hebben meer dan 50 culturele centra en festivals gespeeld. Heel fijn programma. Natuurlijk de liedjes van Lennart Nijg. Als ik zeg dat meer dan de helft van het repertoire van Boudewijn de Groot textueel van de hand van Lennart Nijg komt, dan weet je dat parels zijn. Hè? Ik bedoel, en hij heeft niet alleen voor Boudewijn de Groot geschreven, maar ook voor Rob de Nijs, voor Ramse Chassie, voor Lisbeth List. Dus, en samen met Astrid en Amarilis Timmerman en Riet Muilaert hebben wij hier in Vlaanderen de Nijgse vrouwen gebracht. En er zijn inmiddels plannen om een vervolg te gaan doen binnen enkele jaren. Dus, want dat was een onwaarschijnlijk succes in Vlaanderen, ja. Iedereen wist van dat zijn de Nijgse vrouwen gewoon. Ja, ergens heb jij ook wel direct of indirect veel met Nederlandse artiesten te doen. Ik lees onder andere bijvoorbeeld Noel Havens, die voor jou getekend heeft. Bijvoorbeeld, je noemde net Stef Bos. En, Astrid Nijg, waarin dingen, dat zijn toch allemaal Nederlandse namen? Klopt, ook met Hans de Boy heb ik nog een liedje gemaakt. En dat was eigenlijk die mannen, Stef Bos, Hans de Boy, Noel Havens en Marcel de Groot. Dat waren de vier Nederlandse mannen op het allermannelijk schoon. En dat was mijn vorige album, waarvoor ik allemaal duetten geschreven heb. Dus het waren allemaal duetten met mannelijke singer-songwriters uit Vlaanderen, maar ook uit Nederland. En ja, dat was een avontuur. Maar dat is natuurlijk een immens werk organisatorisch om met iedereen de juiste afspraken te maken. En dan ook nog natuurlijk moet je op dezelfde golflengte zitten om tot een mooi resultaat te komen. Maar ik moet zeggen dat het goed klikte met de Noorderburen. Ja, ja, ook dat duet met Marcel de Grote. Marcel is dus een zoon van Boudewijn, hè? Ja, klopt.
Ja, met Marcel, dat was een avontuur, want ik kende Marcel eigenlijk niet. Hij had ooit wel een hitje gehad in Vlaanderen, maar dat was mij niet helemaal duidelijk. En iemand zei van, waarom vraag je Marcel de Groot niet? En toen ben ik gaan googlen natuurlijk, en ik had zoiets van, ja, wauw, die man maakt echt wel prachtige dingen. En we hebben contact gezocht. En hij kende mij uiteraard ook helemaal niet. Dus hij deed hetzelfde en heeft mij gegoogeld. En toen heeft hij daarop gereageerd van, kijk, laten we gewoon een keer samen zitten en zien of er iets van komt. En dan ben ik naar Zwolle getrokken. En op die eerste ontmoeting, die eerste namiddag, was er eigenlijk al een liedje geboren. Dus dat klikte muzikaal ontzettend goed. Ja. En ik moet zeggen, ik heb met Marcel nog steeds een vriendschappelijk heel, heel, heel warm contact. Want we hebben ook voor deze plaat weer samen één van de nummers samengeschreven. Ja. Ja. Dus we gaan eens terug naar het nummer Dans. De teksten van, wie heeft dat geschreven van dit nummer? Alle teksten van de plaat komen volledig van mij. Dus ook Dans komt volledig van mij, ja. Misschien een bescheiden vraagje. Wat was de inspiratie tot het schrijven van dit nummer? Hallo, de inspiratie tot het schrijven van dit nummer was eigenlijk een vriend die ergens een beetje in een dipje zat. En zo begint het nummer ook. En ik sprak dan uit eigen ervaring tot hem van, kijk, ja, ik weet wat waar je doorgaat. Ik heb dat zelf ook meegemaakt. Maar probeer positief en probeer vooral te kijken wat er wel is en niet wat er niet is. Want heel vaak zien mensen alleen maar de dingen die ze niet hebben of wat niet wil lukken. Maar als je kijkt naar de andere kant, er is zoveel wat we wel hebben en wat we wel gerealiseerd hebben. En de mensen die je graag zien om je heen. En ja, dansen, dat is gewoon therapeutisch in mijn ogen. Bewegen, dat is loslaten, dat is vrijheid. En je hoeft helemaal niet te kunnen dansen. Gewoon even zot doen is meer dan voldoende. Nee, je hebt je straalt ook uit op de hoesfoto. Daar zag je net een dame uit van 20, 25 jaar. Oh, dankjewel. Goeie fotograaf, goede belichting. Nee, dat is wel leuk. Nee, maar we doen ons best. We doen ons best. Ja. Sabine, wat zou jouw grootste droom nog zijn om ooit iets met iemand samen te doen? Oh, dat is een moeilijke natuurlijk. Want ik kijk op naar heel wat mensen. Als ik nu echt heel stout mag zijn, dan zou dat natuurlijk zijn met de Carole King plaat, dat ik ooit met Carole King samen niet zou kunnen doen. Want ze leeft nog en ze zingt nog steeds en ze staat nog steeds op het podium. Dus mochten we ooit een duet kunnen doen, dat zou wel een droom zijn. Maar ik ben zo iemand, ik leef een beetje van dag tot dag en ik laat dingen wat op me afkomen. Yeah. En ik probeer ook dankbaar te zijn voor elk mooi moment, gelijk nu ook met de single, die wordt ongelooflijk onthaald en dat doet mij ongelooflijk veel plezier. Maar ik geniet uiteraard ook ontzettend van mijn gezin. En dat vind ik zeer waardevol. Zo niet het meest waardevolle. Een carrière, dat is allemaal heel leuk. Maar de liefde die je hebt van een gezin en je man en je kind, dat is natuurlijk met geen pen te beschrijven. Dus dat is voor mij wel het allerbelangrijkste. Okay. Dus dat ik nog heel lang met mijn gezin mag genieten van een leuk leven. En dat we er gewoon, ja, dat het gewoon goed mag zijn voor iedereen. Okay. We gaan de single draaien. Heel hartelijk bedankt voor het spreken. Oh ja, even voor de luisteraars, als je meer informatie willen, dat kan, dus een eigen website, www.sabinetiels.com. Ja, dat klopt. En ik heb ook een Facebook muzikantenpagina, Sabine Tiels Concerten en meer. Daar kunnen ze ook altijd, als ze die leuk vinden, blijven ze van alles op de hoogte. Oké, okay. We gaan dan zeggen, op de eerste plaats heel erg bedankt voor het gesprek deze morgen. Een mooi afsluitend woord van jou richting de luisteraars die meeluisteren. En dan ga ik nog een keer de single starten. Hey lieve mensen in Nederland, Vlaanderen en waar dan ook. Ik hoop dat jullie het liedje heel leuk vinden, dat jullie er vrolijk van worden. En ik wens jullie een geweldige zomer. Dikke kus.